En een goede middag allemaal. Welkom weer bij een volgende Motomobilist video. Ik ben onderweg naar Halsteren. Daar ga ik in een beeldentuin van een beeldhouwer uit Halsteren. Ga ik een reportage maken over een expositie. Elk jaar nodigt zij een aantal kunstenaars uit om in haar beeldentuin te exposeren. En daar ga ik voor onze nieuwssite, dat is woensdrechtnieuws.nl en bergopzoomnieuws.nl, ga ik daar een reportage over maken. En het is nu nog lekker weer, dus ik ga er lekker met de motor heen. Maak er een lekker ritje van. En dan eens kijken wat voor moois er allemaal te zien is. Dan gaan we even over een verkeersdrempel. Huppakee. Dat is trouwens een tunnel waardoor kleine dieren onder de weg door kunnen gaan zonder platgereden te worden. Een soort wildtunnel voor klein wild. Ik hoop wel dat het droog blijft. Ik heb me gekleed op mooi weer. Ik heb mijn doorwaarjas aan en mijn motorjeans. Maar ja, mocht het slechter worden, dan heb ik regenbroek en regenjack heb ik in de koffer zitten. Maar ik hoop niet dat het nodig is, want ik krijg liever zo. Maar nou merk ik iets raars. De camera is gestopt met opnemen. Wat is dat nou? Oh nee, toch niet. Nou, gaat hij weer. Goed, dat was even door de felle zon dat ik het lampje niet zag. Ik volg maar even niet de TomTom, want die gaan we door de binnenstad heen laten rijden en daar heb ik even geen zin in. TomTom is wel hardnekkig. Ja. Ik heb de TomTom eigenlijk alleen voor het laatste stukje nodig, dus ik negeer hem maar eventjes. Licht wordt gelukkig net weer groen. Ja, tegenwoordig vertrouw je helemaal op je navigatie. De TomTom of de Garmin of whatever. Dat is eigenlijk onzinnig, want ik deed vroeger alles zonder. Ik ben naar de Noordkaap geweest zonder navigatie, gewoon met de kaart. Ik heb in Zuid-Afrika zonder navigatie gereden. In Amerika. En alle keren ben ik goed terechtgekomen. Maar ja, aan de andere kant, het is wel hartstikke handig. En het is ook wel een beetje veilig. Vooral als je in de stad zit, dat je niet op de kaart hoeft te kijken in je tanktas. En daarmee je blik van de weg af hebt. Nou volg je gewoon de navigatie en je kan verder op de weg blijven letten. En dat is toch wel een stukje veiligheid. En dat is ook heel makkelijk. Nou was de reis naar de Noordkaap als qua navigatie wel vrij makkelijk. Want hoe noordelijker je komt, hoe minder wegen er zijn. Dus je kan bijna niet meer verkeerd rijden. Maar dat was wel een van mijn mooiere ritten.
Ik had toen een BMW 650 GS. Dat is zeg maar hetzelfde wat Vincent had tot hij het ongeluk had. Toen ben ik eerst door Denemarken naar Hirtshals of zoiets gereden. En toen overgestoken naar Christiansand. Daar woonde een vriend van me die ook Goldwing rijdt. Alleen die is helaas ondertussen overleden. En daar ben ik toen geweest. En vandaar ben ik toen langs Trondheim over de Lofoten helemaal naar de Noordkaap gereden. Het leuke was dat ik op mijn verjaardag op de Noordkaap aankwam. Dus ik heb in het restaurant van het bezoekerscentrum lekker een gebakje gegeten voor mijn verjaardag. En toen ben ik via een stukje Finland en Zweden weer teruggereden. Dat was zo'n 8000 kilometer in ongeveer 2 weken. Heerlijk gereden. Wel in Noorwegen heel veel regen gehad. Ik had toen een BMW motorpark waarvan ik dacht dat het waterdicht was. Met de nadruk op dacht. Want dat was het dus niet. Dus daar heb ik meerdere keren dat ik tot op de ondergoed nat was. Maar het mooie landschap maakte heel veel goed. Het was echt de moeite waard. Ik had het niet willen missen. Nou, we rijden op de Konijnenburgweg in Berg op Zoom. Ja, ik had ook over de snelweg naar Halsteren kunnen rijden, maar ik hou niet van snelweg. Hier links was de brandweerkazerne. Ah, en nou toch nog een rood stoplicht. Ja, tot nu toe zat het mee met de verkeerslichten, maar hij wordt alweer groen. Ja, dat was ook mooi in Noorwegen. Daar ben ik maar heel weinig verkeerslichten tegengekomen. Noorwegen is zo groot, daar rij je gewoon een uur of 2 uur zonder dat je eigenlijk wat bijzonders tegenkomt. Alleen maar mooie natuur, prachtig uitzicht over fjorden en over bergen. Even een beetje op het verkeer letten. Ja, die beeldentuin waar ik zo heen ga, dat is van een Paula Withagen. Die heeft elk jaar zo'n expositie en elke keer met andere kunstenaars. En ik probeer er elk jaar bij te zijn. Een leuk artikeltje over te maken. Het leuke is dat je steeds meer mensen ook leert kennen. Ja, dat maakt het dan allemaal ook weer wat makkelijker. Dan hebben we weer een groot stoplicht. De Halsterse weg is nog steeds afgesloten, dus we pakken weer de omleidingsroute. Ook geen probleem. Nou mensen, doorrijden, dan haal ik het stoplicht ook nog. Ja, mooi zo.
ik nog eens een keer een andere helm ga kopen, dan wil ik wel een helm hebben waar ik de GoPro makkelijk op de helm kan klikken. Tegenwoordig heb je helmen die erop voorbereid zijn. Want ik heb hem nou voorop de kuip staan. Heb je op zich wel een vrij uitzicht. Alleen ja, je ziet niet zo erg dat je op een motor zit en je kan de tellers en zo ook niet zien. Dus het is wel leuk om de mogelijkheid te hebben om wat makkelijker op de helm te zetten. Ik heb een mogelijkheid, maar dat is met klittenband en het is toch wat omslachtig om die vast te maken. En als je haast hebt zoals ik vandaag, dan is dit handiger zo. Ik heb vandaag wel een hele drukke dag. Het ene moment wordt er helemaal niks georganiseerd en dan heb je opeens een weekend met 7, 8 verschillende dingen. En met Vincent in de lappenmand heb ik het behoorlijk druk. Nou moet ik even opletten. Want het is de omleidingsroute. Want normaal gesproken ga ik over de Halsterse weg, maar die is afgesloten. En dan ben ik benieuwd hoe de TomTom me nu gaat sturen. Terug op de gewone route. Of dat hij echt een hele alternatieve route heeft. Nou ja, gaat merken. Dan komen we in het centrum van Halsteren, bij de kerk. Oké. Op zich ook leuk. Nou, nu rijden we langs de kerk van Halsteren. Het lijkt erop alsof ik nou om het centrum van Halsteren heen rijd. Wat op zich niks mis mee is. Die bezorgbusjes moet je altijd mee oppassen. Een tijdje geleden werd ik bijna ondersteboven gereden. Er kwam er eentje achteruit en uitrit uit zonder te kijken. Ja, dat kon die ook niet. Maar die ramden hem gewoon achteren. Ik kon gelukkig nog net uitwijken. Anders had ik in de bosjes gelegen. Met motor en al. Hier moet ik al rechtsaf. Nee, volgens mij ben ik hier een keer voor een oude BMW wezen kijken. Nou, ik moet zeggen dat TomTom over een interessante route stuurt. Maar volgens mij ben ik er bijna.
De beeldentuin. Oké, nou, ik ben gearriveerd bij de beeldentuin. De motor staat geparkeerd. We gaan maar eens even kijken wat er te zien is. De beeldentuin is open. Dat is mooi. Nou, hier staan al verschillende grote beelden. Dit zijn dus beelden van Paul Withagen zelf. En daar staan de hapjes en drankjes. Hier van Paula. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag, bekend gezicht. Ja, kom maar eens vaker hè. Ja, precies. Goedemiddag. Goedemiddag. Kan je wat vertellen wie je bent eerst? Ja, ik ben Paula. Ik maak de beelden, ben beeldhouwster. Ik schilder en ik beeldhouw in steen. Ik doe het nu voor de 20ste keer hier in de tuin. En we zijn met zes kunstenaars. En we hebben het ook al met 5 gedaan, maar nu zijn we weer met 6. En ik vind het leuk om andere mensen, ten eerste vind ik het lekker levendig, want dan leeft het meer. Maar ik vind het ook leuk om die mensen een podium te geven, dat ze naar buiten kunnen treden. En de meesten zijn wel professioneel of semi-professioneel, maar dat vind ik heel leuk. En ja, ik vind het ook, ja, het is veel werk, maar ik vind het ook heel leuk om te doen. Dat was de expositie in de beeldentuin. Dan is het nou weer tijd om verder te rijden. Helaas wordt dat door de regen rijden, want het mooie weer van daarnet is over. En het is gaan regenen, dus ik mag mijn regenpak uit de koffer gaan halen.